start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York. I want to wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill, top of the heap. These little town blues are melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can sleeps and find I'm a number one, top of the list, king of the hill, a number one. These little town blues. It's up to you, New York, New York, New York. Lieve, lieve Hugo. Beste familie, vrienden, collega's, fans van Nicole. Vlaanderen treurt. De Vlaamse showbiz treurt. Het leven was een schouwtoneel voor Kolleke. Maar jammer genoeg is daar op vrijdag 4 november abrupt een einde aan gekomen. Vandaag zetten we haar nog een laatste keer in de spotlights, omringd door al de mensen die zij graag zag en haar ook altijd graag zullen blijven zien. Want ook over de grenzen van het leven zal die liefde blijven. Dames en heren, mag ik jullie, ondanks de droevige reden van ons samen zijn, welkom heten hier in het crematorium. Een warm welkom ook aan de mensen die fysiek niet hier kunnen zijn, maar die dit bijzondere afscheidsmoment volgen via de livestream. In naam van Hugo, in naam van Nicole, een welgemeende dankjewel voor uw talrijke aanwezigheid. Dit is niet alleen een teken van steun en troost, van verbinding, van medevoelen met Hugo. Dit is ook een waar eerbetoon
aan zijn shoe, aan de fantastische madame die Nicole was. Afscheid nemen van Kolleke doen we met een streepje muziek, zorgvuldig door Hugo gekozen, met foto's, met een bescheiden kaarslichtje als teken van hoop en met enkele persoonlijke getuigenissen. Sprekers die Nicole en Hugo het beste kenden. Jullie, haar familie en vrienden. Believe in the beauty of your dreams, lazen we op de rouwaankondiging. En dat was helemaal Nicole haar motto. Laten we allemaal een beetje Kolleke zijn en nooit vergeten te geloven in onze dromen. Heb ik je al eens verteld dat jij voor mij de liefste bent, het middelpunt van heel mijn wereld? Hoe ik kan huilen als een kind wanneer ik me in jou terugvind en we langs de horizon zeilen. Jij die me ziet zoals ik ben, jij die al mijn geheimen kent, de boom waaronder ik kan schuilen. En als het regent in de straat, weet ik dat het snel overgaat. Het zijn maar plaatselijke buien. Ik adem al je liefde in, jij alleen geeft het leven zin. En ik wil alles laten schieten. Is dat hetgene wat bepaalt dat onze liefde verder gaat? Mijn lief, ik wil jou niet verliezen. Wij zijn twee vissen in de zee en ik zwem altijd met je mee. Al is het winter, herfst of lente. Al wat ik wil is bij je zijn. Geef ons nog vele jaren tijd om elkaar verder te verwennen. Onze bestemming, eeuwig geluk. Het leven draait verder, niets kan ooit stuk. Weet je dat alles is bepaald, dat ik bij jou mijn sterkte haal om elke dag weer door te zetten. Soms zie ik in de lucht zo blauw het verhaal van mij en jou, de eenheid van deze twee mensen. De zon gaat schijnen als je lacht, ik droom van jou zelfs overdag. Niemand kan mij iets mooiers wensen. Vergaat onze boot op de zee, dan zink ik rustig met je mee. Om zacht te landen op wat schelpen. Onze bestemming, eeuwig geluk. Het leven draait verder, niets kan ooit stuk. Als je me in de ogen kijkt, wanneer de weg ondoenbaar lijkt, weet dat ik je altijd zal helpen. Ik pluk de dag zoals hij komt, omdat ik bij jou alles vond. Om mij voor altijd gerust te stellen. Jij wandelt met me langs het strand, waar we beloven hand in hand oneindig voor elkaar te zorgen. En gisteren dragen we mee, ook al telt vandaag voor twee, zonder te denken over morgen. Onze bestemming, eeuwig geluk. Het leven draait verder, niets kan.
ooit stuk. Dan geef ik nu graag het woord aan Filip, auteur van het boek Goedemorgen, morgen, Nicole en Hugo, 50 jaar onafscheidelijkheid. Ik was op 15 oktober vorig jaar eigenlijk wel wat zenuwachtig. Want ik was op weg naar Wemmel voor het eerste gesprek voor ons boek. Over een half uurtje, verder moest ik niet rijden, over een half uurtje zou ik de muzikale idolen uit mijn jeugd ontmoeten. Nicole en Hugo. In de vroege zomer van 1972 waren ze door mijn dorp komen rijden. Daar in die auto, zeiden wij in onze straat. Iedereen was buiten gelopen, want Nicole en Hugo kwamen optreden in mijn dorp. Kun je dat voorstellen? In mijn dorp. Voor hen kwam James Lloyd op het podium. Hij ging zingen van Keep on Smiling. Maar dat kon ons eigenlijk niet schelen. Dat was goed, maar wij wachten op die twee mooie mensen waarvan wij wisten dat ze gingen beginnen met dat wondermooie lied. En wij wisten dat ze gingen stoppen met dat wondermooie lied. En wij wisten dat we gingen roepen om nog eens om dat wondermooie lied. Zij deden dat in mijn gemeentelijke feestzaal. Ik was 11 en ik was fan geworden. Voor die twee flamboyante, dansende, zingende mensen die daar stonden voor mij, ik die op de vijfde rij stond. Op 15 oktober 2021 dus keek ik naar de doos kleine taartjes naast mij op de passagierszetel. Ik had er twee gekocht met slagroom, eentje met krieken en eentje, Hugo, met groene marsepein. Toen ik aangebeld had, verschenen twee warme, vriendelijke, lieve mensen in de deuropening. Hugo, met een brede lach op zijn gezicht. Kom binnen, welkom, zei hij. Achter Hugo stond ze daar. Een lieve, blonde, glunderende vrouw. Dag, meneer, zei ze. Ik ben Nicole. Nicole van Hugo. Direct voelde ik me thuis bij deze twee mooie mensen. Er kwam koffie en een half uur later voor het eerst champagne. Ik heb er zoveel zin in, zei Nicole. En ze klopte met haar twee handen op tafel en deed zo. Ik heb er zoveel zin in, ik heb zoveel te vertellen. Jij ook, hè, papa, zei ze. Nicole glimlachte en ze keek naar Hugo. En toen kwamen inderdaad de verhalen over mami en papi. Papi, die eerst watman was, vertelde Nicole, op de tram van Laken naar Brussel. En die later bij de Europese Unie ging werken. Ze zei het zo niet, ze zei bij de Marché Commun. Papi, die zorgde voor zijn dochter, die over haar waakte, die haar al zijn liefde gaf. Die zijn kleine, fragiele meisje liet dansen. En, zei Nicole, ik mocht ook zingen. Papi zei, ja, doe maar, Nicole. Nicole vertelde over de zomervakanties in Blankenbergen en over hoe graag ze daar wel was, in die bruisende, warme stad aan zee. En hoe ze daar dan optrad, toen al, en ze was maar 15 jaar oud. Ze vertelde ook hoe daar later, op de planken van het Witte Paard, het drama gebeurde. Het drama dat toen nog onuitgesproken was. Ik ben een Brusselse ketje, zei ze opeens. En ze zei dat de volgende keren nog heel dikwijls. Ze lachte dan luid en nipte van haar glas champagne. Ik ben dat altijd gebleven, een Brusselse ketje. En Hugo, dat is een Antwerpenaar, zei ze. En ze lachte nog luider. Ze plaagden elkaar dan en lachten.
Maar dat Ketje en die Antwerpse gast werden verliefd. Hugo sliep zelfs met de foto van Nicole onder zijn hoofdkussen. Hij zag dat meisje zo graag dat hij die foto koesterde als niets anders. Hij moest die foto op de duur met plakband bij elkaar houden. Zoveel keer vouwde hij die foto open en weer dicht. Zoveel keer gaf hij die foto kusjes. U weet, beste mensen, hoe het allemaal verder liep. Nicole en Hugo trouwden december 71. Begot, zeiden ze in de familie, wie doet er dan nu? In december trouwen. Dan is het koud, de mensen zullen een palto moeten aandoen. Maar Nicole en Hugo deden het. Ze gingen naar het Songfestival. Ze werden iconen, hun tijd ver vooruit. Met hun kostuums en hun danspasjes. Ze werden voor altijd Nicole en Hugo. 50 jaar lang onafscheidelijk. Wij zijn zo, zei Nicole. Wij zijn gewoon oprecht. We kijken naar elkaar en dan zien de mensen dat wij elkaar graag zien. Wij zijn in de lijst, zei Nicole, net dezelfde mensen als op de boot. Het waren mooie momenten die ik met Nicole en Hugo beleefde. Het groene taartje met de marsepein was ondertussen onze lieveling geworden. We vochten erom. Nicole straalde altijd. Hugo was zijn eigen lieve, enthousiaste, gedreven zelf. De verteller met 101 verhalen, met een lach en een traan. En toen ineens, uit het niets, zei Nicole toch het onzegbare. Papa, zei ze, papa, ik heb jou geen kindje kunnen geven. Ik zag een traan in de ogen van Nicole. Ze zwegen. Ik zweeg. Wij zwegen samen. Hugo keek naar zijn vrouw. Ze was breekbaar en teder. Dat doet pijn, zei ze. Hugo nam haar hand. Ze keken naar elkaar. Ze weenden. Het is goed zo, zei Hugo. Niet wenen, kolken. Het is goed zo, niet doen. Nicole en Hugo gingen op wereldreis, langs tientallen cruises. Ze leefden met elkaar zoals weinig mensen dat kunnen. Altijd samen, altijd in de weer, altijd blij. Ondanks tegenslagen, ondanks ziekte. Ze hadden hun leven helemaal op de rails. En toen kwamen, jaren na de 70's, ineens, pardoes, de grote hits, Pastorale en Schietgebed. Dat lied over het opmaken van de balans van je eigen leven. Wij hebben alles wat we willen, zei Nicole. Believe in the beauty of your dreams. Dat is ons motto, zei ze. De mensen moeten, ondanks alles, toch hun dromen blijven houden. Als het minder goed gaat, zei ze, moet je blijven geloven in de dingen die je wilt. Ik blijf ook nog altijd dromen van weer een nieuwe dag en van weer een nieuwe lente, zei ze. Hugo pikte daarop in. Nicole droomt ervan dat ze nog heel vaak naar Saint-Tropez zal mogen. Nicole wipte op en zei, ah, Saint-Tropez. Ze straalde. Onze reisjes, zei ze, en juin en in september, als de toeristen er nog niet zijn of alweer weg zijn. Ken je dat, Philippe, zei ze? C'est en septembre, van Gilbert Bécaud. Ken jij dat liedje? Sluit u even de ogen en waan u in de Provence, in die steegjes, in de straatjes, op de marktjes voor een beetje worst en wat olijven. En denk, terwijl u dat deuntje hoort aan Nicole, die het lied aan haar tafel thuis in Wemmel zachtjes neuriet. Eerst heel, heel stil. Ingetogen was het. En dan
een beetje luider. Alsof ze in haar hoofd de melodie ergens uit een schuifje haalde. Dat schuifje dat nu open gegaan was en het klonk luider. Met al een beetje gezang. En dan voluit, zo zuiver als het maar kon, zong ze op haar 75ste het lied. Ineens zat daar weer een jong meisje. Les oliviers baissent les bras. Les raisins rougissent du nez. Et le sable est devenu froid au blanc soleil. Hugo keek toe. Er zat liefde in zijn blik. En ook wel wat weemoed. Om wat geweest is. 50 jaar onafscheidelijkheid. En op wat onherroepelijk zou gaan komen. Na het nieuws dat op de dag van zijn eigen verjaardag zo hard is binnengekomen. C'est en septembre que je m'endors sous l'olivier. Nicole zweeg even. Ik begin te denken, zei ze dan, ik begin te denken, hoe lang krijgen wij nog? Is Stijn misschien nabij? Wat denk jij? Nicole, mooie, vrije, breekbare vrouw. We missen je nu al ontzettend hard. Hou voor ons een plaatsje vrij, voor ooit. Hugo, goeie man, beste vriend. Ik wens je alle sterkte, kracht en moed. Om later, over een maand, over een jaar, over 2 jaar of meer, neem de tijd, Hugo. Ik geef je de moed om op een ochtend in de spiegel te kijken en daar in jouw spiegelbeeld een lach te zien doorbreken. Tussen de tranen door, dat mag. En dat je dan fluisterend kan zeggen, goeiemorgen, morgen. Nicole zal dan ergens hoog in de wolken een knipoog geven, glimlachen en zeggen, het is goed zo. Dan volgt nu het liedje waarop Nicole en Hugo elkaar leerden kennen. Luister niet meer naar woorden van een ander. Kom toch weer, we hielden van elkaar. Kijk me aan en lees dan in mijn ogen dat ik vergeet hoe jij me hebt bedrogen. Wees nu lief zoals in het verleden. Naar woorden van een ander.
langs wegen die we dromen. Geef aan mij het antwoord op mijn wensen. Maak van ons een echt gelukkig paar. Luister niet meer. Laten we nu even luisteren naar familie, naar Sylvie en Ben, twee van de petekinderen van Nicole en Hugo. Liefste Mimi, ik wil je bedanken voor alle herinneringen die we samen hebben mogen maken. Al vanaf mijn geboorte kreeg ik het voorrecht om in een liefdesbad ondergedompeld te mogen worden door twee heel bijzondere mensen, Lala en Mimi. Als klein meisje keek ik op naar ons prachtige Mimi, die op het podium stond te blinken in haar sprookjesachtige draaikleedjes en grote schitterende oorbellen. Ondanks de drukke agendas werd er altijd tijd gemaakt om elkaar vaak te kunnen zien. Of we nu samen op stap gingen, op reis, naar musicals of gewoon bij elkaar gingen eten, het was altijd feest. Hoe zotter, hoe liever, met Mimi op kop. Bedankt om mijn wereld mooier te maken en mijn hart groter. Bedankt om de muziek te zijn in mijn leven. Tot slot licht ik me ook heel graag tot jou, Lala. Wat bewonder ik jouw zorgzaamheid en doorzettingsvermogen. Hoe jij elke dag opnieuw voor Mimi bent blijven zorgen, verdient ons grootste respect. Wat jij vanzelfsprekend vindt, vind ik bewonderenswaardig. Je hebt ervoor gezorgd dat ze nooit haar thuis heeft moeten missen. En dat ze tot het laatste moment bij jou heeft kunnen zijn. Ik hou van jullie. Liefste Meter, liefste Mimi. Ik sta hier om nog even over jou te vertellen. Om tegen iedereen te zeggen wie je was en wat je betekent voor mij. Om je te bedanken. Om je te zeggen hoe hard ik je ga missen. Want je liefde voor mij en voor nog zoveel anderen was onvergelijkbaar. Ik heb altijd een speciale band gehad met jou. Meer dan een tante. Meer dan een meter. Die speciale band begon vanaf ik klein was. Toen ik mijn eerste nieuwjaarsbrief met veel trots en toch wel wat foutjes voorlas, was jij de eerste die me enthousiast aankeek, lachte en me direct een stevige omhelzing en kus kwam geven. De nieuwjaarsbrieven raakten op, maar de knuffels en kusjes bleven. Zoals ook altijd de band tussen ons gebleven is en altijd zal blijven. We herkenden onszelf in elkaar. We konden samen lachen, plezier maken en mopjes uithalen. Je was niet gewoon een tante. Meer dan een tante. Meer dan een meter. Een echte soulmeter. We hebben veel mooie herinneringen samen. Van Londen te bezoeken tot de jaarlijkse Samson en Gert kerstshows, de vele etentjes en dat ene museumbezoek dat misschien net iets te lang duurde. Het laatste etentje onder ons drie was er eentje om in te kaderen. Superlekker gegeten, limoncello's die vlot en misschien iets te vlot binnengingen. De leuke gesprekken die we hadden en vooral de gloed van liefde. Overal waar ik met jullie kwam en naartoe ging, voelde ik mij toch ook een beetje jullie kindje. Mimi, je bent meer dan een tante, meer dan een meter, een extra mamatje. Natuurlijk weten we ook dat de voorbije maanden het allemaal iets moeilijker was.
Desalniettemin bleven we elkaar veel zien en ondanks de soms moeilijkere momentjes bleven we vooral plezier maken en samen genieten. Het is in de voorbije week, waarin we heel je leven nog eens overliepen, dat ik echt weten kwam hoe sterk je was. Je hebt een prachtig leven gehad met Lala aan je zijde, maar je vechtlust om tegenslagen te verwerken en nog steeds die speelse zotte doos te blijven, is ongelooflijk. Je bent meer dan een tante, meer dan een meter, een ongelooflijke vechter. Toen ik donderdagavond even mijn gedachten ging verzetten en nog eventjes een fietstochtje maakte, nam ik de overzet over de Schelde. Ik zat binnen in het schip, maar toen het schip vertrok, wou ik toch nog even de hemel zien, op zoek naar jou. Net dat ik mijn blik op de sterrenhemel wierp, verscheen er een ongelooflijk grote, vallende, flitsende en paarse ster over heel mijn gezichtsveld. Echt waar. Toen wist ik het zeker, Mimieke is er altijd bij. Overal waar ik heen ga en bij alles wat ik doe, is Mimi bij mij. Om me te helpen bij moeilijkere momenten en mee te genieten van de mooie. Je bent meer dan een tante, meer dan een meter en sterretje dat altijd bij mij blijft. Mimi, ik zie je graag. Ik ga je ongelooflijk hard missen. Ik en wij hebben je lief, zo lief. Om af te sluiten wil ik toch ook nog iets tegen Lala zeggen. Lala, ik zie je graag. Wat jij en Mimi hebben, is iets waar ik altijd naar op zoek zal zijn en hopelijk ook zal vinden. Ik ga proberen om ook zoveel liefde en zorgzaamheid als jou te kunnen geven aan anderen. We zijn er voor jou. En vergeet niet dat Mimi er nog zo lang is, zolang wij er zijn, en af en toe een glaasje drinken op haar. Lala, Mimi, meer dan een onkel en een tante, samen nu ook een beetje mijn meter. Oh,
bent de zon, de maan, een universum liefste. Oh, wat een leven, vervuld van liefde. Vervuld van liefde. Ik leef van liefde. Meer hoef ik niet om samen met jou te genieten. Om wat ik voel, samen met jou te kunnen vieren. Voor nu en voor altijd. Leven van liefde. Mag ik nu vragen aan Hans om naar voren te komen? Hans is een hele goede vriend van Nicole en Hugo. Het was tijdens de preselecties voor Eurosong dat onze wegen voor het eerst kruisten. Jij zat er samen met Paken, net als ik, rustig en wat afzijdig bij. Misschien voelden wij ons alle drie wel wat buitenbeentjes tussen al dat jonge geweld. Toch deelden we al snel hetzelfde gevoel voor humor, dezelfde liefde voor muziek. Op Céline Dion na, weliswaar. Paken was er wel meer voor en jij niet echt. Maar vooral dezelfde deugenieterij en waar mogelijk wat kattenkwaad uit te kunnen steken. Die gezamenlijke klik tussen ons drietjes evolueerde met de tijd moeiteloos in een hechte en vooral oprechte vriendschap en houden van. Een zoon erbij in jullie talrijke collectie van warm omarmde, aangenomen kinderen. Ook al was het moeilijk om dat de laatste tijd nog te kunnen vatten en ook al deed ons dat de laatste tijd soms wel wat pijn, je was trots op de vriendschap en liefde van zoveel die die blijvende leegte na het verlies van jullie ongeboren kindje hebben ingevuld. Bij jullie, bij jou, lieve mama, was het altijd warm thuiskomen. Weliswaar mits eerst langs de carwash te gaan, want ik kon jullie toch moeilijk komen ophalen met een vuile auto, terwijl jij na elke rit, zelfs de automatjes, zorgvuldig stofzuigde. Thuiskomen met mijn schoenen uit, hè, want ter bescherming van het tapisplein. En liefst zonder morsen of kringen achter te laten op de salontafel of op jullie bureau. Ondanks onze meestal drukke schema's vonden we wel altijd een weg naar elkaar. Vaak gewoon tijdens lange autoritten, samen onderweg. Zo werd ook ik, beetje bij beetje, een geprivilegeerde, stille getuige van heel wat bijzondere en onbeschrijfelijke momenten aan jullie zijde. Tot jij op de terugweg van een optreden op een avond vol verlangen samen met Paken in de auto vertelde over je wens om een Spaanse song te coveren. Ik had moeiteloos en slechts een uurtje later een eerste tekst voor jullie klaar. En die inspiratie om te schrijven en om samen mooie dingen te creëren, die was sindsdien nooit verzoek. Want jullie zijn een oase van liefde en voor mij de vermenselijking van eeuwig geluk. Van fotowerk tot een kerstconcert, van urenlang vertellen om tot nieuwe teksten te komen, van samen zingen, lachen en blijten, of gezellig wat gaan eten met mamie bij de Griek. Het zijn herinneringen die velen van ons hier delen en waar wij vaak terug aan zullen denken met een hele grote glimlach op ons gezicht. Omdat jouw onnavolgbare gevoel voor humor, je zorgzaamheid, je liefde voor dieren en voor kinderen, je gevoel voor stijl en mode, je perfectionisme en professionaliteit en vooral je warme liefde een voorbeeld zijn van hoe wij allemaal graag een heel klein beetje Nicole en Hugo zouden kunnen zijn. Mama, ik mis je blik om houvast en nuchterheid te bieden.
Ik mis je tedere en zachte handen om liefde en troost te bieden. Ik mis je stem en je lach om rust te vinden. In naam van iedereen die jullie twee, net als ik, in jullie rijke leven als een fantastische mama en papa hebben omarmd. En zoals je het me vaak zelf hebt gezegd, kort, maar heel gemeend. Merci, merci. Onze volgende spreker is Dirk, ook een heel goede vriend en jarenlange collega van het koppel. Nicole van Hugo. Nicole Josie, Kolleke, Sjoe, Make, Mama, Mimi van Lala, mevrouw van Palm enzovoort. Allemaal namen die verschillende mensen uit jouw omgeving jou de afgelopen 76 jaar hebben gegeven. Maar er is slechts één naam die eruit springt. Die klinkt als één, als een geheel, als een eenheid. En dat is de naam Nicole en Hugo.
Zo staat jullie telefoonnummer ook in mijn iPhone in de contactenlijst onder de naam Nicole en Hugo. En als ik onderweg in de auto zit, dan bel ik veel. Heel veel, maar altijd hands-free, zoals het hoort. Ik heb daar een ingenieuze knop voor op mijn dashboard. En als ik daarop druk, dan vraag ik bijvoorbeeld Siri James Cook bellen. En dan antwoordt Siri, oké, ik bel James Koken. U hoort het, het werkt quasi perfect. Voor al mijn contacten, behalve voor Nicole en Hugo. Want als ik op diezelfde knop druk en vraag Nicole en Hugo bellen, dan antwoordt Siri, sorry, ik kan maar één persoon tegelijk bellen. En dan denk ik, Siri, je kent er geen lap van, jong, want twee mensen tegelijk bellen, dat kan wel. Zeker als het naar Nicole en Hugo is, want bellen naar Nicole en Hugo is altijd bellen met Nicole en Hugo. Je hebt ze eigenlijk altijd samen aan de lijn, nooit apart. Hugo klaar en duidelijk door de frontspeakers en Nicole een beetje op de achtergrond. Maar ze luistert altijd mee en ze is er altijd bij. Behalve de afgelopen week. Dan belde ik opnieuw het nummer Nicole en Hugo uit mijn contactenlijst. Manueel en allang niet meer met Siri. Maar dan kreeg ik alleen Hugo aan de lijn. Maar toch voelde het alsof ze weer meeluisterde. Van op de achtergrond. Zo sterk zijn Nicole en Hugo met elkaar verbonden. Maar helaas moet ik Siri gelijk geven. Vanaf nu kan ik nooit meer twee mensen tegelijk opbellen. Hugo en ik hadden het er de afgelopen dagen over hoe onwezenlijk en onaanvaardbaar dat slechte nieuws eigenlijk was. Net terwijl Hugo volop zoekende was om Nicole nog meer te beschermen, nog meer te omarmen en te verzorgen, werd ze genadeloos weggerukt midden in hun liefdeslied. Een lied dat voor hen nog lang niet was uitgezongen. Ik was de laatste twee maanden in het theater van dichtbij getuige om te zien dat Hugo alles deed om zijn Kolleke gelukkig te maken. Haar alert te houden met zoveel liefde, geduld en zoveel toewijding. Tot het bittere einde voor haar zorgen. Dat wou hij. Want onbewust wist hij dat het lange ondraaglijke afscheid onherroepelijk was ingezet. Tot vorige week plots het noodlot toesloeg en de liefde van zijn leven hem heeft verlaten na een banale, maar helaas fatale val. Wat een gruwelijke wending van de omstandigheden, waarin zij samen nog volop zoekende waren. Met dit sterven sterft hij oprecht een beetje mee. Want alleen hij wist wie zijn Nicole werkelijk was. Ze kenden elkaar van binnen en van buiten. Nicole was een stille genieter, een speelvogel ook. Iedereen die met haar gewerkt heeft in de showbiz kan dat eigenlijk beamen. Ze was altijd in voor kattenkwaad. Ik ontmoette hen meer dan 20 jaar geleden en zat meteen 6 weken samen met hen in 1 kleedkamer. Ik was halfweg de 20 en ik leerde in Nicole eigenlijk een jong meisje kennen van amper 12. Een klein kapoentje eigenlijk. En ze bond dan de veters van mijn schoenen aan elkaar vlak voordat ik op moest. En de noten en de snoepjes die we hadden gekregen op de première van de voorstelling, die vond iedereen tijdens de voorstelling terug in hun broekzakken, in hun kousen, in hun schoenen. Dan keek ik naar Hugo en dan vroeg ik verschrikt, is dat normaal, Hugo? En hij zei, jazeker, dat is normaal, dat is ons kolleke. Vanaf dan vierden wij ook samen met hen elk jaar op 1 januari nieuwjaar. 20 jaar lang bij ons thuis fondue op het menu. En elk jaar was ik al mijn stukjes vlees kwijt. Ze pikte mijn stokje en ze slaagde er ook in om mijn gehaktballetjes in de olie naar beneden te duwen. En na de fondue presteerde ze het nog om minstens 7 mignonnetjes naar binnen te spelen van die kleine chocolatjes. Zelf de chocola opeten, maar wel de papiertjes stiekem wegmoffelen onder de bordjes van ons kinderen. Anna en Tuur wisten niet wat ze zagen. Ze keken mij dan verschrikt aan en vroegen, is dat normaal, papa? Jazeker, dat is normaal. Zo is ons kolleke. Ook toen Nicole met haar Minnie Mouse oren rondliep in Disneyland Parijs, blij en vrolijk dansend op Main Street, in een parade op haar eentje, net als een meisje van 12,
in het lichaam van iemand van 65. Alle Vlamingen in het pretpark die haar herkenden, wisten niet wat ze zagen. Ze keken ons verschrikt aan en ze vroegen: is dat normaal, meneer? Ja, dat is normaal. Zo is ons kolleke. Maar dat hebben we genoten, gelachen en gegierd. Zo was ons kolleke. De laatste jaren werd ze meer en meer vergeetachtig. Tot vorig jaar de gevreesde diagnose werd uitgesproken die we allemaal kennen. Het klopt dat ze de laatste tijd veel vergat, maar ze vergat nooit dat kleine meisje van 12 in haar. Af en toe kwam die nog eens piepen en dan kreeg ze weer van die pretoogjes. Diep van binnen is ze eigenlijk altijd dat kleine meisje van 12 gebleven. Op jonge leeftijd beschermd door haar papa, later overbeschermd door de liefde van haar leven. Nicole was een zotte doos ook. Als Hugo tijdens hun optredens in een solonummer De Sterren van de Hemel zong, bijvoorbeeld My Way van Sinatra of Kiezen voor Liefde, een nummer uit een van hun laatste cd's, dan trok Nicole ondertussen in de coulissen een ander Ansalenskleedje aan, om daarna sierlijk zwierend op te komen. En ze liet dan het beroemde kleedje alle kanten opzwaaien, als was het een carwash. En dan eindigde aan de microfoon, terwijl het oorverdovende applaus na Hugo zijn laatste hoge slotnoot nog nazinderde, en ze zei dan droogweg voor een volle zaal: zie je wel, als je wilt dat je het kunt. En dan barstte de zaal in lachen uit. Dat was eigenlijk op en top, Nicole en Hugo, elkaar optillen om meteen daarna elkaar terug met de voetjes op de grond te zetten. Nooit zweven, altijd alles relativeren en blijven dankbaar zijn voor elk nieuw succes. Want dat succes kwam er niet vanzelf. Alleen maar dankzij hard werken. En nu besef ik ineens dat eigenlijk haar banale mopje "zie je wel, als je wilt dat je het kunt" eigenlijk voor een groot stuk omschrijft wie Nicole eigenlijk was. Het was haar levenshouding in vele opzichten. En waarschijnlijk ook op jonge leeftijd, nadat ze haar stoute dansschoenen had aangetrokken om aan haar papa te vertellen dat ze niet in de zaak wou werken, maar danseres wou worden. Dan moest ze toch stilletjes in haar bedje gedacht hebben: zie je wel, als je wilt dat je het kunt. Het was haar manier van denken. Zo stond ze in het leven. En dat heb ik ook ondervonden in 2005, toen we allemaal in volle voorbereiding, anderhalve maand voor de première van de zomershow, te horen kregen dat ze borstkanker had. Een schok voor iedereen. Maar zij redeneerde toen: kom aan, bokshandschoenen aan en terugvechten. Ik heb geen tijd voor verdriet, geen tijd voor medelijden. Het publiek wacht op ons. The show must go on. Hugo was er toen nog harmen veel erger aan toe. Het werd 30 juli en daar stonden ze samen te blinken op de première in Blankenbergen. Ja, alsof er niks aan de hand was. En zonder het toen uit te spreken, maar wel met diezelfde houding, schitterden ze. Zie je wel, als je wilt dat je het kunt. Ook dat was Nicole, een vechter. Lieve Nicole, bedankt voor wie je was. Dat zot geval waar iedereen blij van werd. Die lieve, zorgzame vrouw met klasse, finesse, warmte, humor en boordevol levenslust. Je probeerde van elke dag een feest te maken en met je steeds vriendelijke verschijning gaf je kleur aan ons vak. Je zal daarom verder leven in ontelbare mensen en in de herinneringen die we allemaal van jou koesteren. We zullen je blijvend missen en beloven goed voor jou, Hugo, te zorgen. Hugo verliest vandaag zijn Nicole, maar niet haar liefde. Wat jullie samen hadden, zal voor altijd blijven. Lieve Hugo, ja, sorry, blijft een moeilijke naam voor een West-Vlaming. Lieve Hugo, we weten allemaal dat het voor jou nog lang kan duren voor het weer een goede morgen wordt. Het verdriet en het gemis is daarom veel te groot en te intens om te dragen. En ook al wordt het voorlopig nog geen goede morgen, probeer er intussen voor te zorgen dat het elke dag een goede avond wordt. Hoe zwaar het ook is. Geniet zoals jullie samen hebben genoten. Leef zoals jullie samen hebben geleefd. Doe het voor ons allemaal. Voor je familie, voor jullie vrienden, voor jou, maar vooral doe het ook voor haar. Ze zou het niet anders hebben gewild. Want op elke dag die voor jou zal eindigen met een goede avond,
zal Kolke jou trots komen toefluisteren terwijl je slaapt. Zie je wel, als je wilt dat je het kunt. Danny, een neef van Nicole, vroeg om persoonlijk een liedje ter ere van Nicole en Hugo te mogen brengen. Hij wordt begeleid op de keyboard door een goede vriend ook, Eddie Aalbrecht. Het nummer is getiteld Mijn Leven. Oké, mijn tijd is om en al die zon, dan valt het ook neer. Gedaan, die dolle jacht, die zucht naar macht, naar roem en rijkdom. Mijn tijd was goed gevuld. En ik heb gereisd op zeven zeeën. Mijn wil was steeds mijn wet. Ik liet mij leven. En spijt over wat ik deed, had ik wel eens, maar ach. Zo weinig. Ik deed alleen mijn wil en keek niet om. Niets was me heilig. Mijn tijd was onbeperkt. Het licht lag goed. De weg lag veilig. De toekomst was zover. Ik liet mij leven. De levensvreugd heb ik geproefd. Ik bid erin met volle mond mijn eigen deel en nog veel meer. Ik had het ook. En spuwde uit. Ik was mijn slaaf, maar ook mijn koning. Ik liet mij leven. Maar nu dat ik moet gaan en dat ik nog zo graag zou blijven. Ik krijg niet eens de kans om nog een keer iets te bewijzen. Het loopt mij uit de hand. Ik krijg nu zelf de harde slagen die ik vroeger gaf, omdat ik mij liet leven. Maar wat is een man? Wat is hij waard als hij zichzelf niet eens kan zijn? Ik heb gehad waar ik van hield en ik heb nooit een keer geknield. En ik betaal nu wel de prijs. En dat ik mag. Dank je. Ook
Nancy, een petekind van Nicole wil graag een woordje zeggen. Meter Nicole, vandaag moet ik afscheid nemen van een grote ster. Een ster die ons veel te vroeg heeft verlaten. Wie had ooit gedacht dat dit afscheid zo dichtbij was? Nog steeds niet te vatten. De steunbetuigingen via de media die je mocht ontvangen deze week, zowel van de showbiz als van heel Vlaanderen, zijn niet te schatten. Je was geliefd, zeer geliefd. Ik blik even terug op de mooie momenten samen. Ons optreden in het programma Triangle. Vakantie in Blankenbergen tijdens jullie optreden in het Witte Paard. Naar Zeeveld op skivakantie. We hadden er zoveel plezier. Onze cruise samen met ons vier. De vele familiefeestjes, kerstmis, je verjaardag, samen op restaurant en de vele optredens. De vele mooie jaren die je samen met Hugo, familie en vrienden die hier vandaag ook aanwezig zijn, mocht beleven. In onze familie bleven we ook niet gespaard van de minder goede momenten. We kregen allebei die vreselijke ziekte, kanker. Eerst was het jouw beurt en dan de mijne. Je vond telkens ook weer de kracht om mij te steunen samen met Hugo. We slaagden er ons weer door. De laatste jaren ging het wat minder goed. Weer al die vreselijke ziekte. Alsof het niet genoeg was, kreeg je ook nog die Alzheimer erbij. Maar toch liet je blijken dat het goed ging. Ons laatste uitstap, samen, zaal Elkerlik. En natuurlijk onze avond afsluiten met een restaurantje. Je genoot er weer al van, op jouw manier, stilletjes met een glaasje wijn. 2 weken geleden, na het zware ongeval van Hans, had je toch weer de kracht om er te zijn voor ons. Er ging geen dag voorbij of je belde om te luisteren of alles oké was. Je laatste woorden dat je zei aan de telefoon, "Sjoe, het mag gaan stoppen." Maar nee, het stopte niet. De nachtmerrie ging verder. Donderdag 3 november, 11 uur 's avonds, kreeg ik telefoon van papa met het slechte nieuws dat je gevallen was en dat het niet goed was. Ik dacht dat het een droom was, maar nee, het was realiteit. Nu was het aan ons om er voor jou en Hugo te zijn. Ik kon niet vlug genoeg in het UZ Brussel zijn. Ik wou je zien. Ik kon het nog steeds niet geloven. Samen met Hans, mama, papa, Christelle en Didier waren we er om afscheid te nemen en Hugo te steunen. We bleven dicht bij jou. Je had nog steeds een glimlach op je gezicht. Je vocht en je vocht, zoals we je altijd gekend hebben. Rond 4 uur vrijdagmorgen ben je stilletjes heen gegaan. Meter, binnen een paar weken is het kerst. Ons jaarlijke traditie zal nooit meer hetzelfde zijn. Je stoel zal voorgoed leeg blijven en geen bubbels meer. Maar ik ben er zeker van dat je vanavond boven met mami en papi een fles zal kraken. Geef ze daarboven een dikke kus. Wij zorgen hier goed voor Hugo. Ik wil je bedanken omdat je er altijd was voor mij en iedereen. We gaan je allemaal enorm missen. Ik sluit mijn brief af, zoals Bart Peters zong, namens het hele land. Merci.
Slaap zacht, Meter. Als de tijd het vuur bestrijden gaat, gewenning zich een gat in passie slaat. Als er twijfel speelt of dit het nu moet zijn, krijgt een andere dan ons mooiste dromen klein. Ach, ik hoop een schat dat jij die dag je tranen vult met lach. Jij me zachtjes plaagt en lief dan vraagt, zie je me nog wel graag? Kiezen voor liefde, kiezen voor jou, kiezen voor blijvend houden van jou. Dwars door de twijfels, dwars door de pijn, kiezen voor liefde, voor eeuwig samen zijn. Als de tijd het licht ooit dimmen gaat, het uur van afscheid en van waarheid slaat, als de reis dan komt naar ergens eeuwigheid, zijn jouw ogen dan hun milde glans niet kwijt. Ach, ik hoop, mijn schat, dat jij die dag je tranen vult met lach. Jij me zachtjes plaagt en lief dan vraagt, zie je me nog wel graag? Kiezen voor liefde, kiezen voor jou, kiezen voor blijvend houden van jou. Dwars door de twijfels, dwars door de pijn, kiezen voor liefde, voor eeuwig samen zijn. Kiezen voor liefde, kiezen voor jou, kiezen voor blijvend houden van jou. Dwars door de twijfels, dwars door de pijn, voor liefde, voor eeuwig samen zijn. Onze laatste spreker is Jan. Hij zal in naam van Hugo een mooi afscheidswoordje lezen. Aan Kolke, mijn allerliefste. Jij hebt me geleerd om te wassen en te plassen, om te koken en nog zoveel meer. Dankzij jou kan ik bijna alles. Alleen jou te missen, dat heb ik nooit geleerd. En dat jij er nu niet meer bent, is geen litteken op mijn ziel, maar een litteken over heel mijn lichaam. Waar in het begin misschien nog maar weinig mensen in ons geloofden, was jij van bij de start overtuigd van onze krachten samen. Bezielster van ons huwelijk en onze samenwerking. En ook al was je de laatste maanden altijd met alles akkoord, ik weet dat het ook anders kon. Aan het begin van onze carrière bijvoorbeeld, toen we onze eerste buitenlandse contract hadden getekend, weigerde je plots om op het vliegtuig
naar Spanje te stappen. Ik vlieg niet. Maar Kolleke, we hebben een contract getekend. Nee, ik stap op geen vlieger. Maar goed, dan rijden we toch gewoon naar Ginderzeker. Ah ja, dat wil ik wel doen. Het werd de eerste van ontelbare autoritten samen. Vol avontuur. Ook al moest mijn joint de culasse er op de eerste terugreis al meteen aan geloven. We hebben samen de wereld gezien. De mooiste plaatsen. Met stip Saint-Tropez, waar in Café des Arts op de Place des Lys uw kir altijd klaar stond. Op cruise gaan en dan vooral naar Australië bij de koalas. Naar de Champagne-streek met een heleboel vrienden waarmee we op de terugweg gingen picknicken aan het standbeeld van Pape Urbain II en ook aan de oevers van de Marne. Wij zorgden voor de kaas, niet te vergeten de Port Salut en ook de Nicole en Hugo boter. Goed gezouten boter. En dan was er ook nog die plaats waar we iedere keer weer, hand in hand, als twee kinderen binnenwandelden. Mickey Mouse en zijn vrienden zullen ons vanaf nu moeten missen. Volgende week stond er ook nog een trip naar Londen gepland, maar niet meer voor mij. Niet zonder jou. Nicole was altijd vriendelijk, tegen alles en iedereen. Ook tegen mensen die ze nog nooit had ontmoet. Iedereen kreeg een goede dag. Nicole was altijd optimist. Daarom las ze bijvoorbeeld ook nooit kritieken. Nicole heeft nooit geklaagd. Zelfs niet over al het negatieve dat haar medisch is overkomen. Integendeel, ze dacht altijd eerst aan alle anderen. Nicole was perfectionistisch. Enkel het beste was goed genoeg. Nicole was goedlachs, altijd te vinden voor een grap of een frats. Jullie willen niet weten hoeveel schoenen die voor de deuren van de cabine stonden om te worden gepoetst, ze op cruise van plaats heeft verwisseld. Wat mij het meest van al het heeft deugd gedaan, zijn de massa's lieve reacties van jullie allemaal. Geweldige familie, fantastische vrienden, beste collega's. En om op die manier nog maar eens te beseffen hoe graag Nicole door jullie wordt gezien. In haar naam, merci. Waar ze nu ook is, ze zal ongelooflijk fier zijn op de appreciatie die ze van jullie krijgt. We hebben niet de grootste fanclub, maar wel de beste fans. Eén voor één weten jullie wat jullie voor Nicole en Hugo betekende. Ook aan jullie een dikke merci. You're the first, the last, my everything was ons lied. Door haar iedere keer vertaald als jij bent mijn eerste, mijn laatste, mijn alles. En ook, al heb je al een aantal keer gezegd ervoor dat ik na jou verder moet, ik beloof dat ik alle berichten, mails, brieven en wat dan ook zal blijven ondertekenen met Hugo en Nicole. Zolang ik er ben, zal je nooit vergeten worden. Dit wordt mijn bewijs aan jou dat jij ook mijn eerste, mijn laatste, mijn alles bent. Lieve Nicole, Kolleke, Sjoeke, mama, Suske, Mimi. Ik ga nog heel dikwijls blijten en diep in de put zitten. Ik moet nog leren sterk te zijn. Ik weet alleen niet of ik dat ga kunnen. Met de prachtige herinneringen die wij samen hebben gemaakt, kan ik nog een hele tijd verder. Maar graag zien is mooi, maar te graag zien wil misschien wel zeggen dat dit verlies niet te dragen is. Wat zal ik jou missen? Wat zal ik jou missen? Jouw Hugo.
en Nicole. Ik wens je goeiemorgen en een fijne dag vandaag. Ik zal vandaag weer voor je zorgen, want mijn liefste zie je graag. Weer met jou een dag beginnen, nee, dat word ik echt nooit moe. Zal je vandaag ook weer beminnen, zoals ik alle dagen doe. Ik weet niet hoe je het noemen moet, maar het smaakt zo hemelzoet. Ik voel het elke dag bij jou, als ik zeg ik hou van jou. Liefste, laat ons samen zingen. Ik heb een lied voor ons gemaakt over al die mooie dingen die we hebben meegemaakt. Liefste, laat ons samen dansen, dansend het perfecte paar. En dankbaar zijn voor al die kansen die we gaven aan elkaar. Ik weet niet hoe je het noemen moet, maar het smaakt zo hemelzoet. Ik voel het elke dag bij jou, als ik zeg ik hou van jou. Ik besef het keer op keer, dit is liefde. En nog veel meer, maar oh, wat er ook van zij, ik smeek je liefste, blijf daarbij. Liefste, laat ons samen drinken, we zijn een lange weg gegaan, op een schip dat nooit kon zinken. In geen enkele oceaan. Ik weet niet hoe je het noemen moet, maar het smaakt zo hemelzoet. Ik voel het elke dag bij jou, als ik zeg ik hou van jou. Laten we gaan slapen, samen in hetzelfde bed. En moeten we ergens in geloven, dan is dit ons schiet gebed. En hiermee, lieve mensen, komen wij stilaan aan het einde van dit samenzijn. Blijven jullie nog heel even zitten. Binnen enkele ogenblikken zal de ceremoniemeester, meneer Willems, u uitnodigen tot een laatste groet aan Kolleke. Maar voor wij overgaan tot een laatste groet, wil ik jullie in naam van Hugo, in naam van Nicole, nogmaals oprecht
bedanken voor uw talrijke aanwezigheid. Hugo, zou jullie het liefst van al allemaal persoonlijk willen bedanken. Maar individuele condoleermomenten zijn organisatorisch gezien nu jammer genoeg niet mogelijk. Dat begrijpt u wel. Nu een laatste groet hier vooraan kan met een kleine buiging of door eenvoudigweg nog even zachtjes uw hand op de kist te leggen als teken van liefde, van vriendschap, van verbondenheid. Het kan ook met een andere persoonlijke geste waar u zich goed bij voelt. Of geef Kolleke bijvoorbeeld nog een handzoen of leg nog even de hand op uw hart en geef ze daar een onvergetelijk plekje. Nadien nodig ik jullie graag uit om nog een herdenkingsprentje mee te nemen. Dan mag ik jullie heel veel moed, maar ook heel veel zachtheid toewensen. Blijf vooral goed voor uzelf en voor elkaar zorgen nu. En laten we hiermee allemaal proberen om een beetje meer Nicole en Hugo te zijn. We got it together, didn't we? We've definitely got our thing together, don't we, baby? Isn't that nice? I mean, really, when you really sit and think about it, isn't it really, really nice? I can easily feel myself slipping more and more waves. That super world of my own. Nobody but you and me. We've got it together, baby. Thing.
niet één taal die verklaart wat jij in mij hebt losgemaakt. Je weet wat ik voel. Jij doet me goed. Er is geen stilte die verzwijgt wat ik voor je voel en jij voor mij. Je weet wat ik zoek. Jij doet me goed. Ik hou van jou. Ik hou van jou. Een eeuwigheid doorheen de tijd samen. Te beschrijven wat ik voel, al klinkt het gewoon. Jij bent een droom. Ik kijk je aan en ik ontmoet zoveel moois, kom me tegemoet. Gezichten die nu herinneringen zijn. De tijd ging sneller dan de jaren, onderweg en op de baan. Misschien
misschien valt morgen plots een stilte en blijft alleen de naam. Baby, baby, goeiemorgen. Het is zo dat men ons kent. Hadden de Eurozone gewonnen, zou het misschien heel anders zijn. Maar aan het eind van de carrière, wanneer het doek voor het laatste valt en de bloemen verwelken, een laatste buiging hand in hand. Zoveel artiesten kwamen, maar zelfs Ann-Christie moest eens gaan. De roem is niet oneindig, het einde komt eraan. De kostuums zullen verbleken en de roddels zijn gedaan. Al wat nu nog telt is wij twee, we dragen zoveel moois met ons mee. Sluiten wij met een lach. Het is de mooiste reis geweest. Hier sluiten we over. En deze show zal zonder ons ook blijven lopen. Wees liever blij voor al die tijd, zo heerlijk samen. En denk terug aan al die dingen die we deden. Leg je hoofd nu op mijn schouder. Sla je zachte warme armen om me heen. Zie het dimmen van de licht. Zo stil hier op de planken. Kom, laat ons samen dansen, hier en nu. Voor het doek valt. Zeeën. We hebben tijd, maar voor altijd blijven we zingen. Want een lied is wat we zijn, ons hele leven. Leg je op. Sla je zachte warme armen om me heen. Zie het dimmen van de licht.
stil hier op de planken. Kom, laat ons samen dansen, hier en nu. Voor het doek valt, voor het doek valt. You know we belong together, you and I forever and ever. No matter where you are, you're my guiding star. Gezien in mijn droom. Ik vraag me af, waar ben je nou? Als jij eens wist wat ik je zeggen wou. Blijf bij mij, blijf bij mij, blijf bij mij. Na zoveel goeds kan ik je niet meer laten gaan. Blijf bij mij. Bestaat niet, dus ik vraag je, blijf bij mij.
Fijn dat jullie er weer zijn. Zo doet
het zwaar gemis, wat minder pijn. Jullie maken ons elke keer toch weer zo ontzettend blij. Dag mama en dag papa hier op de eerste rij. Got to give a little, take a little, and let your poor heart break a little. That's the story of, that's the glory of love. To laugh a little, cry a little, until the clouds roll by a little. That's the story of, that's the glory of love. As long as there's the two of us, we've got the world and all its charms. And when the world is true with us, we've got each other's arms. You've got to win a little, lose a little, yes, and always have to lose a little. That's the story of, that's the glory of love. That's the glory of love. Heb je alleen maar gegeven, ik wil je als afscheid nog even zeggen dat ik je graag zag. In jouw armen kon ik me altijd verwarmen, jij kon het leven omarmen, jij hield van iedere dag. Jij moet nu gaan en dat afscheid dat doet veel pijn. Het leven zal zonder jou veel minder vrolijk zijn. Rust nu in vrede, slaap zacht, ja je hebt het verdiend. Ik denk aan je lach en ik schrijf je gedachtenis. Maar woorden beschrijven niet half hoeveel ik je mis. Ik wil je nog zoveel vertellen, maar ik weet dat dat niet mogelijk is. Heel je leven heb je alleen maar gegeven, ik wil je als afscheid nog even zeggen dat ik van je hou. Je moet weten dat ik je nooit zal vergeten, dit
verdriet valt niet te meten. Hoe zal het zijn zonder jou? Jij was er altijd voor een ander. Altijd een luisterend oog. Altijd een troostend woord. Klagen deed je zelden of nooit. Even slikken en dan weer verder. Dat was jouw devies. Nu ben je weg. Bezig aan je laatste reis. Kom behouden aan. Ooit zie ik je weer. Jij moet nu gaan en dat afscheid, dat doet veel pijn. Het leven zal zonder jou veel minder vrolijk zijn. Rust nu in vrede, slaap zacht, ja je hebt het verdiend. Ik denk aan je lach en ik schrijf je gedachtenis. Maar woorden beschrijven niet half hoeveel ik je mis. Ik wil je nog zoveel vertellen, maar ik weet dat dat niet mogelijk is. Is. Je moet weten dat ik je nooit zal vergeten. Dit verdriet valt niet te meten. Hoe zal het zijn zonder jou? Hoe zal het zijn zonder jou? Voor het eerste zonde op een middag in april. Heel mijn hart ondersteboven, maar al gauw bleek dat slechts het begin. Weet je nog die eerste keer? Stemmen op tv. Groot geluk en trieste tranen. Met z'n tweeën samen één geheel. Mm. Wie had ooit gedacht, na al die tijd, dat er ons nog zoveel was. Nooit gedacht, na meer dan 40 jaar, het geluk dat naar ons laat. Niemand had kunnen voorspellen, hoe zou het zijn, welke kant het op zou gaan. Oh, hoe zou het zijn, toen we dachten af te bouwen. Nieuwe deuren zijn open gegaan. Het valt moeilijk te bevatten. Mm. Hoe het leven naar ons lacht. Mm. In muziek en in de liefde. Alles wat ons dichterbij nooit gedacht, na al die tijd, dat er ons nog zoveel wacht. Wie had ooit gedacht, na meer dan 40 jaar, het geluk dat naar ons laat. Wie had ooit gedacht, dat voor ons twee nog zoveel komen zou. Wie had ooit gedacht, na meer dan 40 jaar, er nog zoveel op ons wacht. Mm-hmm.
Later gaan we naast elkaar wandelen op de Overtoom. Drinken zoete melk met room, strijken door ons grijze haar. Zie je ons daar samen lopen, naast elkaar zo diep bedaard. Jij een lieve oude taart, ik nog kras, dat is te hopen. Maar al worden wij ook wrakken, al dat vreselijke snoeven zal tenminste niet meer hoeven, gaar of moef, we zijn gebakken. En we zeggen, kijk de tram, of hoor jij die vogel zingen? Al die nutteloze dingen, want het hoeft niet meer, dat tram. En het hoeft niet meer zo rap, want we moeten nergens heen. We wonen toch alleen in zo'n rothuis met een trap. Ik beloof je dat ik dan het attent zijn aan zal leren. En ik zal ook vaak proberen of jij nog wel lachen kan. Lachen als een oude dame die haar zegje heeft gezegd, die als zij wordt afgelegd zich voor niemand hoeft te schamen. Weet je nog het moment dat ik jou voor het eerst zag? Hoe je lachte naar mij, ik was totaal van slag. Liefde, liefde. Ik zag de blauwe lucht in die ogen van jou. Ik voelde nooit zo'n geluk dat nooit verdwijnen zou.